Tape, jongen. Lig je liever bovenop of onderop? Het gaat over seks, kerel. En ik dacht bij jou halfharig. Ja, dat klopt. Ik ben Johan Nijenhuis, regisseur van Onze Jongens in Miami. Ik ben Eva. Ik ben Maaike Martens, ik speel Angie. En ik ben Jim. En dit is Kine Questions. 3, 2, 1. Met strippen ga je natuurlijk helemaal naakt. Wat is van de persoon naast je het favoriete kledingstuk wat hij of zij niet snel zou uittrekken? Wat heb je opgeschreven? Sokken. Ik zou niet snel mijn sokken uittrekken bij strippen. Ik heb geschreven slipje. Je zou je strippen, toch? Je zou niet helemaal naakt gaan voor een... Ik denk gewoon dat jij er niet aan zou denken aan een sokken. Heb je ook een punt? Wat heb je? Tape, jongen. Ja, die begrijpen wij waarschijnlijk alleen. Dat is misschien niet zo leuk. Dilemma. Helemaal kaal of een harig lijf? Wat kiest de persoon naast je? Kaal. Buiten hier. Oh, dat weten jullie helemaal niet. Ik heb echt gevochten voor de baard hoor in deze film. Allebei. We wouden echt die baard houden. Wat wil jij? Harig, ja. Omdat als je echt zou moeten kiezen, bij jou als volwassen vrouw, alles kaal met een baby. En ik dacht bij jou halfharig? Ja, dat klopt. Dilemma. Bovenop of onderop? Dat is iets Nederlands, hè? Onderop. Is dat iets Nederlands? Volgens mij is dit een universele taal hoor, waar we het over hebben. Bovenop of onderop? Really? Je mind gaat niet nu ergens heen? Nee. Lig je liever bovenop of onderop? Het gaat over seks, kerel. Ja, ik weet het, maar bovenop of onderaan? Dat zeggen de Vlamingen. Ik heb onderop opgeschreven. Welk nummer zou de persoon naast je kiezen als zij of hij in het echte leven een striptease zou moeten geven? Ja, toch? Die zong jij altijd. Ja, die is best hier, maar goed. Die dans ik ook op in de film. Ja, iets van Beyoncé. Ik ben je passen. Oh, thank you. Ik heb You Can Leave Your Head On. Altijd goed. Of Father Louie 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 van Modern Talking. Talking about gay. Wat heb je opgeschreven? Ik wist het. Pony van Genuine, ja, tuurlijk. Ik wist het. I know how you think, bro. Oh, thank you. I know how you think.